De feestdagen staan voor de door en dat betekent een soort contant geld. We zijn hier bij de pinautomaat in de Westereenwest. Die is intussen leeg. Die van Woerden is echt leeg. We staan hier in Kalmersweg bij de tredde pinautomaat in de Woerden. Hier zit nog een beetje geld in, maar de vraag is voor hoe lang nog. We vragen de mensen in de Woerden om een reactie op het pinnen van contant geld in coronatijd. Dat weet je nou, wat is de morgen hellen. Ja, maar ja, dat is de eerste nog, hè. Voor de rest zit er net, dus ja, dan heb je geen keuze. Dus, hè. Want begrijp je dat mensen in deze tijd nog steeds contant betalen of eigenlijk niet? Nou ja, je moet al jezelf weten. In mijn eigen, dus ga ik op mij net zo vol. Nou, succes, want er zitten alleen nog maar tientjes in. Ja, nou ja, mooi. Meer dan genoeg. Ja, dat vind ik net. Left, als ik mijn werk deed, bad ik left contant en zat ook het left. Hoezo, waarom pen ik nog? Ik moet centen broeken. Ja, waarom pen je nog contant? Want je kunt bij de winkel ook pinnen. Ja, nee, ik moet centen in de bossen gaan. Ik ben Noordmees, kijk. Nee, zo werkt het niet. Ik moet centen in de bossen gaan. Oh, je zit alleen nog met 10 euro brief gezien. Ik kan me niks schelen, laat er maar gewoon inzetten. Dan ga je de mensen weer een peer. Dan ga ik weer een peer. Kijk, mijn peer uit jou, hè? En waarom pinnen je hem nog in coronatijd? Ja, dat zit wel makkelijk. Ik zit wel wat centenbroeken maken. Want jouw pinnen hebben net in de winkel zelfs, jouw dood hebben nog contant? Of Nee, ik vind dat sommige mensen die kunnen houden, net als contant. En als je dan naar het pinnen maakt, dat vind ik verschrikkelijk. Je hebt goud onhuis verdienen, de banken, maar net aan. Ze zijn helpen met uw geld, doet ze omvallen stenen, ja. En om een paar centen gaan om voor Sinterklaas cadeautjes te geven. En dan kun je net red worden. Dit accepteert de woord maar net. En de Westerijn had niks. Zie je nou wat groot geld in of is dat al heel iets geld? Dat is ook al heel iets geld. Ja, dan krijg je nog een paar 50ers krijgen. Ja. Dat is het laatste wat er dus hier in de Woerden in zit. Ik denk het. Want Van Woerden is ook al leeg. Oh, nou, dan ben ik blij dat ik wat heb. Goed, je mama, hè? Ze lopen hier al heel allemaal leeg. Ja, jongen, meestal ook alles per pen, maar ja, de krijg net per pen wat wij aan. Dus, dat is het. En dat is echt de oplossing dan misschien wel. Nee, geen oplossing. Er zijn echt steeds meer mensen die gewoon alles pinnen. Ja, dat leuk ook wel, maar dat wil ik net, alles pinnen. Want waarom net? Had ik dat vreemd maar. Ik laat geen oorzicht meer over haren, vind ik. Nou, er zit nog een petitie in, dus dan wordt het een petientjes. Nee, ik moet er al wat meer hebben. Maak nou een oren bank? Nou, er binnen nog wel een paar oren geldautomaten in de buurt. Er zit nog in Kalmersweg, maar ik weet echt niet, misschien zit er ook nog wat in te zien. Dus. Dan ging ik net veel worden. Ik ging hier naar de winkel was ik ook een keer gewoon pennen. Maar dan kijk ik beter net van dus. Nou ja, als je petities nodig gaat, dan is het prima, maar als het er meer is. Ik mag wat meer hebben. Goeie Sinterklaas.